Deze wereld is veranderd. Dit is dit hier wie het was. Samen kallen over dit hier. En schieven kennen we dit hier. Die type leven op in dat gebracht. De ganse dag. De ganse dag. Maar gelukkig is er nog één deur worden op niveau die heeft gecommuniceerd. In Groen TV schilder zeker is er nog plaats voor een goed gesprek. Waar jij nog lekker en weer leven wordt. Globale Hollanders, café en groente Bontje. Het café voor hoog opgelegen. Daar waar de grammaticale hypocrisie door de kunst verheven wordt. Wat vindt zich ervan John? Ist da ist ein Herd, kann es nicht früh verteilt. Der Elend von der anderen ist für einige Worte. Jeder in den Mengen, wie so der eigentlich nicht verloren. Ich singe meine Lieder schon mal drüben die Kisten. In den Nacht sind rot. Die Wurzel quatschen wir für zu trecken. Die das Wort macht die Kijk, Duitse ligt er nog eens twee. Jazeker, Henk. Henk, heb je zich ook de handen wassen? Wieso? Nee, zo. Trink ze maar vergeten. Zeker. Had niet op je gezet. Zeker. Want op één beentje is niet schoon. Nee, Oost. Wat hebben ze daar, jong? Dat is een brief van mijn vriendin. Oh. Hoe is dit schrijven? Zeker. Zo, dat steekt niet klopt. Nee, dat klopt. Dat kan ook niet meer leven. Een vrouw kan het ook in onze burger niet. Die werkt nu bij de Hema? Nee, bij de heemkring. Oh. Bij de heemkring in de wereld. Wist u dat ze hier bij de heemkring een zak dinosaurus knuik hebben? Van 2 miljoen jaar oud en 3 maandjes. 2 miljoen jaar en 3 maandjes. Ja. Wie weten ze dat zo precies? Ja, mijn vriendin die werkt dan ook 3 maandjes. Dus, Zeg, ja. Henk, heb je door aan de ingang van de ingang door die 2 skeletten gezien? Ja. Hebben ze zeker opgegraven. Ja, dat hebben ze zo zien en versteed nu je traint over. Hé, de grote die er steekt, hè? Dat is Bill. En wie is dan de kleine? Ja, dat is ook Bill, maar er zat er ook een kleuterschool. John, en de mens kan toch geen 2 skeletten hebben? Ja, maar dat wisten ze net niet voor je hè? Verschrikkelijk. Mijn bier is er nog een gehad. Hé, wat steeg? Die laat aan het is. Nee, John, ik heb geen horloge. Ik wel. Ja, maar John, waarom vroeg je mij de tijd dat je zelf een horloge hebt? Ja, ik wil hem niet te zeer verslieten. Er steeds op te kijken. Maar John, hebt u er geen garantie op zo'n horloge? Garantie? Ja. Nee. Maar de u in de winkel, hè? Ja. Die zei, als ze er gaat met krieks, hoeft ze mij maar te bellen. En dan vertel ik niet gewoon wie laat dat is. Hé, ik zie dat ik jorig ben vandaag. Ja. De 20ste. Proficiat. Dank je. Wat voor jou? Ja, ieder jaar.
moeten we zeker zingen voor dit, hè? Dan zullen we... Nee, dat beginnen we gedaan. Dat duurt te lang. Wat heb ze gekregen met de genoeg? Oh, ja, een horloge, Ja. een kleine arm en een flesje aftershave. Dus als ze dat huurs of luxe, dan werd ze er dicht in. Ja, dat is wel handig, zo'n alarm, hè? Dat is ook nooit te laat op het werk. Ik ben dik te laat op het werk. Ja, ik ben naar de bedrijfsarts gestuurd. Zet er jong, dat heeft ze niks aan doen, de sleutels langzaam. En ik ben zeggen, Ja. ik heb ook een probleem. Ik snurk. Ja, ik snurk zelfs. Ik snurk zelfs zo hel, hè, dat ik vanzelf wakker voor weg. Ja, maar dat heb ik opgelost, ja. Ja, ik slaap nu op in een kamer. Ik heb een buurtje. Het snurkt je ook. Oh. Maar dat is dood. Oh. Wie dan? Heb ze hem gehad? Oh, hier lang. Hij heeft wel een week voordat hij was geboren. En dat kan ik bekendste niet een hondje hebben voordat er geboren is. Ja, maar dat was een week te vroeg. Oh. Wie zuster daar? En een kleine gekregen. Ja. Heeft voor een meisje. Een meisje natuurlijk, jongens kunnen geen kinderen krijgen. Van wie heeft het tegengekregen? Ja, van een ooievaar. Ja. Zeg, wat doet zo'n ooievaar als er geen kindjes rondje brengen is? Mijn zuster zegt op een bank liggen en voetballen kijken. Ik ben ooit nog met de vrouw trouwens mosselen gaan eten bij de knip moest ook zeggen, jongen. Oh. Lekker. Wie, u bent cola? Oh, ik ben cola, ja. Dat ken ik niet, ik weet niet hoe dat is. Hoe is dat? Ja, Westen, hè? Oh, wie is dat? 4 kilometer. Als je opschudt, 2. Zeg, ik ga er vandoor, ik moet even gaan halen. Zullen we splitten? Ah, leuk, dus kijk, dit is allemaal voor dikke, jong. Oh, nou, ja, straks. Ja, we zien ons. Hoi. Hey, John. Zeg, Jean, Ja. links die hang even de rekening. En daar had ik het niet goed. Verschrikkelijk. Moeilijk. Goedenavond. Goedemorgen. En uw gezicht, hè? Maar nee, dat gezicht heb ik altijd al gehad. Oh. Zeg, ja. Hoe heb je eigenlijk een paraplu met een jaartje, hè? Ja, dan kan ik zien of het regent. En dan regent. Oh, ik kom met bek uit de lok vallen. Ik word blij dat ik net aan de kant kon springen. Maar weet je wat? Ja. Hoop ik maar eens gaat te drinken. En dan schrijft het maar bij mij op. Waar is die naam? Mijn naam? Mijn naam is Beer. Dat is toevallig, zeg. Mijn naam is Schenk. Schenk? Ja. Hier is de Schenk die ik ken. Die is lang, motorvet, die heeft een rode baard en grieslang haar. Dus doe dat toevallig. Dat ben ik, joh. Maar waar zonder bril dan, hè? Maar de bruis gaat in een bril. Nee, maar jou niet, hè? Oh.
Zeg, ik ken je eens, hè? Dat is dezelfde naam als dich. Dat was toevallig vanmorgen hier. Oh, weet jij dan? Ja, dat heb ik niet gezegd. Wie wist u dan dat wij dat was? Toen ben ik hem net gevraagd, ja. Zeg, heb je toen misschien zin in een lekker flesje leffe bruin? Leffe bruin, lekker. Welke kleur? Dat weet ik niet, maar we hebben het niet in ons. Nou, dan horen we het hier. Het zit op elkaar in een whisky. En een whisky zonder. Zo'n wat? Ja, wat heb je er allemaal niet? Ja, we hebben geen ijs. Geen ijs. Wat dacht je van cola? Cola heb ik zat. Lekker vol met cola. Ja, maar dat wil ik toch eens niet eten. Kijk eens, een lekker glaasje whisky. Ja. Proost. Proost. Wat zie ik toch op de voet zit? Is dat een papegaai? Ja, dat is een papegaai. Deze zit niet voor, hè? Nee, die is opgezet. Opgezocht, Ja. wie heeft dan opgezocht? Ik, hè? Mijn vrouw wil hem groen verven. En dat is aardig gelukt, zie je. Ja. Maar dat verven, hè? Dat zal ze toch wel niet hebben overleefd. Nee, dat heeft nog niet overleefd. Ik was ook met dat geld eraf te brengen. Schenkwoord, hè? Ja, schenk. Wat ik opvul, de kraan, hè? Ja. Dat kraan, dat leekt. Ja, die piep is kapot. Ja. Ik heb de loodgieter al 9 maanden geleden gebeld. Ja, hè? Nou, hij is niet gekomen vanmorgen. Is er vanmiddag geweest? Tjie, nee, dat is al de tweede keer dat er niet is gekomen. En hoe, hè? En dan heb ik de leidinggevende maar gebeld. En die kunt zeker op kraanvisite. Ja, maar die wordt wel in, ik kom maar buizen. Zeg, maar moet ik even genoemd? Ja. Wist ik trouwens dat ik een handelier ben? En dat heb ik je toch haast niet gevraagd. Vroeg het dan, hè? Zeg meneer, Wat lief? zie jij toevallig handelier? Heb je daar niks mee te maken? Maar wie wenst u dat? Ja, ik zoek ik niet dat je er binnenkomt. Je hangt zeker in brommers. Brommers, die Ja. doen ze doen op wie. Ik hang in een klokje. Als du ruts, wie voor klokken ik in deze tas op zitten? Moesten ze allebei hebben. Drie, hè? Niet goed, het zijn er 4. Ik heb namelijk deze. Ik heb deze. Er is er maar 1 van gemaakt over de ganse wereld. Moest je kijken. Die is uniek. Heb je nog zo'n klok? Jazeker. Ik heb deze, jongen. Kijk eens. Zeg, zijn die identiek? Ja, dat is identiek, joh. Maar deze, hè? Ja. Die is niet zo identiek als deze, hoor. Deze, dat is zeker de meest identieke van die twee. Wil ze de rammen zitten kopen? Ja, zeg maar wat dat moet kosten. Ik maak voor tegen prijsje. Ja. 200 euro mocht ze nu hebben. Meneer, je tikt wel niet richtig. Ik geef u niet meer dan 300 euro. 300 euro? Je meent toch niet dat ik zo'n unieke klok kan verkopen voor maar 300 euro? 30 euro en geen cent meer. Verkoop. Heb je terug van een tientje? Ja, hier heb je 20 euro terug. Dat is nog eens goed in handen. Kijk, ik ben er weer van tussen. Die is nu ook, hè? Die is, ja, die is voor niks. Goed.
Ik zeg, kom je nog terug? Ja, zeker. Hoe? Ja, hier. Ja, maar je ziet gewoon niet hier. Oh, verrek, dat is wel goed. Ik kan net zo goed wachten totdat ik weer terug ben. Hallo. Hallo. Zeg, mevrouw. Heb je geen aan de been? Heb je geen aan de vuur? Heb je een schoen verloren? Nee, ik heb er een gevonden. En je wil zeggen dat je zo doorheen loopt? Loop wel lang door zo gek bier? Wordt nog niet zo gek lang. Moest ik dat toch eens bekijken hier? Je loopt hier zo doorheen. Verschrikkelijk. Zeg mevrouw, wil je misschien een lekker flesje leffenbruin? Nee, ik heb ja ook ietsjes. Jazeker, op ietsjes. Kom maar eens even met. Wat voor smaak heb jij hier uitgelopen? Uw smaak. Een ietsje met een unie smaak? Nee, dat hebben we niet. Dat hebben we niet. Dat hebben we niet in ons mevrouw. Doe dan maar chili. Chili. Dat maken ze niet voor ietsjes mevrouw. Chili smaak. Nou, vroeger anders wel. Maar zeg eens, welke smaken hebben ze dan wel? Ik zal eens even kijken in de ijsbak van mij. Ja. Eens even kijken. We hebben aardbei, vanille, pistache, peer, apfelkeurtje, banaan, kauwgom, appelsien, citroen en ook heb ik ook nog chocolade. Kuksjes, kiezen, kokosnoot, monkaas, stracciatella. Smurfjes after eat. Dan hebben we ook nog karamel van roosfrisse flamenco en nog een heel klein beetje pertige smaak. Zeg het maar. Ik weet zeker dat ze die vroeger ook unie iets aaien. Ik werk hier al 3 weken in dit stand, maar we hebben nooit geen unie iets gehad. Dan zie je toch behoorlijk achteruit gegaan. Maar even opnieuw. Wat voor smaken heeft ze alweer? Beetje vergeten. We hebben aardbei, vanille, pistache, peer, apfelkeurtje, banaan, kauwgom, appelsien, citroen, chocolade, kuksjes, kaas en dan heb ik nog kokosnoot. En hier in de middel onder de mocha, stracciatella, smurf, ijs, after eat. Karamel van roosfrisse flamenco en nog een heel klein beetje pertige smaak. Zeg het maar. Nee, doe niet maar een 6 chips. Mevrouw wil een 6 chips. En wat voor smaak heb je hier gehad? Aardbei en citroen. Zit het er bier? Nee, dat hebben we niet. Aardbei en citroenchips. Maar ik weet het goed gemaakt nu. Je hebt misschien wel zin in een lekker tesketier. Oh, lekker. Tasketier. Dan kom maar achter me aan. Dat is even een plaatsje vind je in dit café. Kom maar achter me aan, hè. Kijk eens. Een plaatsje voor mevrouw, waar je zitten. Wat voor smaak die had je hier gehad? Wat? We hebben latte macchiato, americano en espresso. Doe ik maar de latte macchiato, maar dan zonder melk. Kunt je daar? Daar ga ik. Ja, dat moet je niet zien. Hier zit nog meteen. Goed. Met mij goed. En met u de mens. Oh, kom ik er niet van. Wat is dat dan, hè? 300% impotent. Preus, dat kan niet. Ik heb geen 300% impotentie. 100% worden al, hè? Ja, dat is echt verteld. Ja, is er met al gisteren gevallen en heb het tonggebied en alle vingers gebroken. Niks van aan te vangen. Ja. Dat is geen nummer, hè?
dat is niet te geloven. Hier is het ook meteen. Weet je, ik hoorde wie ze meteen. Drink ze er een van Ja, mij. zeker. Wat als je nou? Ja, doe me maar een glas... Glas limonade. Nee, een glas... Een glas water. Nee, een glas bier. Een glas bier. Ja, een glas bier. Zeg, dus een glas bier Henk en ik ga winnen en dan is dat meter er ook maar in. Umdra. Tuurlijk. Wat leuk om dit te treffen. Dat is nog alleen, hè? Nee, maar tussen de beste nog steeds zilver trouwens. Nee, dat bracht niks op. Ik bedoel, hangen hier. En de moedste met een heel nummer gaan, hè? Nee, ik riep het gewoon op in de brommer, hè? En dan moet ik hier toch de deur lang bij de mensen. Verkoop ik geen klokken. Oh, klokken. Klokken, geen verf. Ik zit in de klokkenbusiness. Oh, goed verdiend. Geen. Geen beter. Dan kun je werken met zijn pilsjes. Op hier is mevrouw. Dat is goed, zeg. Een lekker tasje unie soep. En dat ruikt ook goed. Wil je dan misschien een rietje bier? Dat hoort maar. Alsjeblieft. Toch heb ik me toen de ganse dagen op verheugd. En 2 glaasjes bier voor de heren. Lekker. Dankjewel weer. Zeg proost, hè. Proost. Zeg, Henk, wat is die je nog nooit hebt gevraagd, hè? Ja, Wat voor werk doet je eigenlijk? ik doe hetzelfde werk als van 20 jaar. Ik heb altijd gewerkt met, Met plezier. nee, In Henk. nee, met Huub van de Sneven. Met Huub? Ja, met Huub. Wie is het nog met Huub? Ah, goed, goed. Dat is nog vorige week met mijn conversie, ja. Met Huub, ja. Ja, had je met Huub gewerkt, hè. En dan hij hoeft er mij, Complimenten. nee, dat hoeft mij, Een lift. nee, eier. Eier? Ja, Huub hoeft mij, en niet zien eier, dat hoeft mij eier. Ja, Huub hoeft eier en ik stopte ze In de pan. in In de mond. nee, in de verf. In de verf. Ja, Oh, dus doe werkt in een eierverffabriek. ja. Altijd met Huub in de eierverffabriek gewerkt, ja. Ja, ik weet nog goed, ik werkte er, denk 2-3 weken en toen hing er een Dubbele whisky. nee, een Dubbele bonus. een dubbele hernia. En een dubbele her. En een dubbele hernia, wat dat durf je hoor. Ja. Zeg Henk, Ja. over de harmonie gekant, ja. Ja. Ben je nog bij de harmonie? Harmonie. Ja hoor, ik zit nog steeds bij de vriendenkrans, ja. 7 januari hebben we nog een heel zo'n concert gehad hier in de zaal. Ja, met zo'n concertmuziek, moet ik zeggen. Ja, maar zo gezellig ben ik nog weet die tegengekomen, de kindstjuwaal. Nee, dan kwam ik aan de kou met die... Met die flinke. Nee, met die... Met die flamboeren. Nee, met die... Oh, met die franjen aan de hoek. Met die fluit, ja. Ja, die speelt rechts achter mij, ja. Ja. Ja, heel net meisje is dat, ja. Die heeft volgens mij een busje op mij. Nee. Ja. Oh. Ja, die hoeft mij al eens een karamel. Ja, die pakte ze uit voor de tas. Was toch van prins Mick geweest, zei ze. Ja. Ja, en daarna gingen we gaan snacken aan de bar. Ik had honger, hè? Dus ik was aan het smikkelen. En op een gegeven moment rust. Ja. Ik kijk zo. Ik kijk zo neer en ik zo, die doet door. Hè? Ja. Ik zie die hand. Die hand die komt op me aan. Zo. Wat die? Die komt naar me aan. Nee. En die pakt één. Ene maag? Nee, allebei. Die pakte mijn laatste 2 frietjes. En die stopte ze In de mond? Nee. Ja, wat stopt ze frietjes anders? In een handtas. Die stopte mijn laatste 2 frietjes in een handtas. Zet ze zo. Verlaat toch. Ja, en toen? Ja, toen vroeg zo, ik ging dansen. Dus wij gaan dansen hè, op de dansvloer natuurlijk. En die gooit me van links naar rechts. En op een gegeven moment zei ze zo. Weet wie? Wij zien voor elkaar gemaakt. Oh, spannend, ja. Ja, en ja, ik ben net verlegen, hè, wat ik vroeger ook al ben. Ik heb verlegen ben en dan zei ze op een gegeven moment in mijn oor. Als ze wilt, hè, kunt ze dadelijk nog fiets op. En dan vindt ze mij ook. Nee. Wat deed ze toen?
die ging. En ik kreeg En hoe je op? Nee, ik kreeg een... De hele karamel. Nee, ik kreeg... Er was de rammel in de box. Ik kreeg een telefoontje. Dus nu zei ik, nee. Ja, dan zei ze zo. Ik ben er met fietsen op of we overkwamen. Wat hebben ze toen verteld? Ik ben er gewoon weer gegangen. Stond hij zo in de fietsen ook, hè. Met dat fluit. En die kloaas met de blozen. Op die fluit. Ja. Zei ze zo. Nu is die kans. Je kunt alles pakken. Waar ze maar wils. Hey, en hebben ze dat ook gedaan? Jazeker. Ik pakte er handje. De handtest. Ja, ik heb me gewoon die laatste 2 frietjes wat goed gezocht. Ja. Zo. Hey, jongens, heb je de glazen leeg? Wil je nog 2? Hoe? Ja, Peer, wat moeten we met 2 die leeg glazen? En John, Donald Duck, puzzelpret. Jazeker. Ik ben lekker aan het puzzelen. Eens kijken hier. 4 verticaal. 2 letters en een uitdrukking van pi. 2 letters, uitdrukking van pi. Nee, dat parkeer ik even. Dan heb ik 6 horizontaal. Dat is even kijken. 5 letters. Groen en vaak te zien op een voetbalveld. G-R-A puntje puntje. Granaatappeltje. Nee, dat kan niet. Dat is veel te lang. Dat is niet genoeg. Groen. En het is vaak te zien op een voetbalveld. Gaas. Hè? Gaas, een kind van 5 weet dat het gaas is. Oh, sorry meneer Schenk de Gramaticers. BBC dat puzzel aan het maken. Dingen weg. Het is niet Dramaticus, John, het is Grammaticus. Van Jan Pier. 2 verticaal. 4 letters. Vaak gevonden onderin een vogelkooi. Puntje, puntje, IT. Puntje, puntje, it. Ah, ik weet het. Nou, eens kijken, John. Dat is niet goed, John. Dat is grit. Het ligt op duidelijk. Het ligt onder in een vogelkooi. Ja, maar dat kan toch ook shit zijn? Jongens, kom eens even kijken, wat dat ik gemaakt heb. Wat heb je gekeken? Nou ben ik het kijken. Dat heb je nog nooit gezien. Dat hebben ze echt ganz verkeerd. Zo'n geek, dat horizontale woord, dat moet passen met die letter S daar. Ja. Wat heb je toen geschreven? Iets wat vrouw nu, staat daar, iets wat vrouw nu gaat doen onder het genot van een tasje koffie. Heb je toen geschreven? Katsen. Dat wordt zijn klatsen. Oh. En dit klopt ook daar niet. Een korte werkonderbreking, hoe ze die boterhammetjes opeten. Dat is niet moze, dat is pauze. Maar nee, dit is geen pauze, dit is het één.